rijdt al, maar dan best gerne met hem met eigenaar van de loods en het bijjerende huis. Ik denk dit is onwerkelijk van hem, denk ik. Ja, dat is het wel. En zo voelt het ik nou echt. En zo zit ik er echt nog in en zo beleef ik het echt nou echt. En de grootste klap moet van mij nog komen. Maar dus juist het en dus eerste jaar en nu denk ik, het is gebeurd, ik ken niks van. Maar ja, het is gebeurd, maar we hebben nog niet iets begangen. Dus ja, dat is wel heel jammer. Er komt flink wat hectiek op die al inderdaad. En dus just de shin en de kist neer de wan. Viel dus heel veel machtenleersting. Ja, nou ja, dat zei, dus, ik zeg een foto van mijn hond die er wat verjaarst heeft, maar dat is echt gewoon hoe ik me viel. Dus het is de verjaar en ja, doe ik eerst op een hutting zitten en dan denk ik van, ja, lid maar banen. En het baan, zo hut. En ja, dan denk ik echt van, ja, ik get het. En het wie nog maar krijgen en het wie eigenlijk nog zoveel hele volle. En als het op de hinders lijken en nou ja, ik hier alles pland voor de dagbesteding dat het wat zoet in ging en dan kerst het wel afzezen. Want hier is inderdaad het grootste plan met het poon hier achter die. Dus een dijbesteding opzetten. Hier staat een een dij hoorn. Wat wist de krijg van plan? Dus toen naar je boksen komen voor de hinders, fijnere boksen en de dagbesteding beginnen. Dus echt cliënten werven en bekendheid erom mij te zien. En hast je wat meer een idee van hoe het er nou bij vast zit? Dat de hinders binnen eruit, dat is een geluk bij een ongeluk, dat die er veilig uitkwam binnen? Ja, ik had de hinders mij altijd betierd uit, dat is het eerste wat ik doe. Dus die altijd lang boeten. En dus daar ga ik eigenlijk net heel bot mee zitten. We hadden nog wel in het land jagen in plaats van in de bak. En de hinders weer boeten en de hinders die gaan onderdak, dat gaan we al je regelen. Dus dan ja. Ik me even meenemen naar Van der Moorn. Kwamen ze er zelfs achter dat de bron wie? Ik ben de hinders ontdwaan en ik ben boeten geweest. Ik heb de wettenbak vult en ik gang naar binnen om de volgende stal te doen. En zo zoek de reek en zo denk ik van, nou, want ze willen ontbouwen. En ik denk, nou, gaan ze samen reek biedt bouwen. En ik denk, nou, zo denk ik wat dom hinnen. En ja, wij denken, nee, dit komt net van bouwen, dit is wat oors. En toen zette ik de sprint in en toen kwamen ze op boeten, de maar eruit, want het is brand. Ja, en toen is het heel hutgang. Dus ja, en hun hadden alles bellen. Dus hun had als eerste station. Maar ja. Dan komt ze in een flinke wervelwind te lonen, denk ik. Ja, het is eerst echt, we wisten net was het warm, maar toen stuurde maar wat via. En nou, de trailers die er nog tegen via. Ik zei, maar die trailer dat ik voort, ja, door de trailer maar voort. En de auto nog verdienen. Nou, toen kwam ik gewoon van de hinders, wie we naar de hinders geweest. Toen werd ik een van de honden kwijt. Ja, dan was de hond ik nog weer ziekje. De hond waren net met bij me te komen. Ja, dat is echt wel. Je bent overal, maar eigenlijk best nergens. Flinke hectiek, denk ik. Er is wat in omleving staan. En nu is, nou ja, de grootste vuur is uit. Ze willen nog wat ontnaaien blussen. Hoe gaat het nou, meidie? Ja, lastig. Ik vind het heel lastig. Ik vind het heel moeilijk. Ik vind het heel jammer. Ik ben echt verliefd op dit plakje, op deze ruimte, op hoe het kwam. Het weer mooi dat gebouw en ik kost alles mooi in haar. En ja, we gaan echt ons bij zien om je heen te komen. En ja, ik ben echt verliefd. Ik zei altijd, ja, ik wil er echt heel graag in en ik hoop ook echt dat het lukt. En ja, dan ben je en dan, ja, kerst echt opnieuw beginnen. Ja.